Zij was al jaren samen met die man die verdween. Ze had ooit wat verloren aan waren over zee. Zij kon er niet meer tegen dat zij alleen moest zijn. Dus schreef zij op een avond dit aan haar kapitein. Adieu mijn oude kapitein, mocht jij een haven vinden, hoop ik dat jij verstandig bent, je dan aan haar te binden. Adieu mijn oude kapitein, eenzaam zijn alle uren, dat jij daar op die zeeën vaart, mij gaat het te lang duren. Hij kreeg haar brief in Bangkok en las wat op ze schreef. Hij dacht eerst nog wel even dat zij wat overdreef. Maar toen hij ging beseffen dat hij